Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het parlement het Aqualectra-gebouw wil opknappen. Dat is een gevolg van de beslissing die gisteren door de volksvertegenwoordiging is genomen. Er lag een rapport op tafel over de tijdelijke huisvesting en daarvoor is gekozen voor optie C uit het rapport. En dat houdt in dat het parlement het Aqualectra-gebouw in Rif, Otrobanda wil renoveren als een nieuwe permanente locatie. Hiervoor wil het parlement een bedrag van 22,5 miljoen gulden reserveren. Ook is het parlement tijdens de openbare vergadering van gisteren akkoord gegaan met de renovatie van het stadhuisgebouw waar het zich nu bevindt. Dat houdt in dat de huidige ingang wordt afgebroken en er een doorgang wordt gecreëerd tussen het Wilhelminaplein en de Waterfortbogen. Daar zullen we de komende jaren veel van merken. Ook is dus afgesproken dat voorlopig er in Forti vergaderd wordt. Dat zal gebeuren na juli en uiteindelijk wil men dan het Aqualectra-gebouw opknappen. Voorkom herhaling van problemen. Dat is een belangrijk aspect in de motie die gisteren is aangenomen door het parlement naar aanleiding van de beslissingen over de nieuwe locatie. In het verleden hebben we grote problemen gehad met de bouw van het ziekenhuis. Het CMC die heeft 200 miljoen gulden meer gekost dan begroot. Heeft onder meer geleid tot een parlementaire enquête door het parlement. Maar nu laat het parlement weten bij de plannen voor een nieuw parlementsgebouw of de renovatie daarvan om te letten, om ervoor te zorgen dat er niet opnieuw veel geld verdwenen gaat. De volksvertegenwoordiging heeft zichzelf in een motie erop gewezen dat ze daar streng op moeten letten. Formateur informeert gouverneur. Dat is gisteren gebeurd. Formateur Chester Peterson heeft een tussentijdse rapportage gepresenteerd aan de gouverneur van Curaçao, Louis George Wout. Dat ging over de voortgang van zijn werkzaamheden met betrekking tot de kabinetsformatie en het nieuwe regeerprogramma. In zijn toelichting gaf Peterson aan dat de screening van de kandidaat-ministers inmiddels van start is gegaan en hij heeft toegezegd uiterlijk op 20 mei opnieuw te rapporteren. De nieuwe regering wordt, zoals bekend, gevormd door de grootste partij MFK. En tijdens het overleg benadrukte de gouverneur het belang dat de formateur bij de totstandkoming van een nieuw kabinet strikt toeziet op naleving van alle regels en wetten. Nieuwe paus zal goed werk voortzetten. Dat is de overtuiging van pastoor Curtis Meris. Hij heeft gereageerd op de verkiezing van de nieuwe paus. Dat vond gisteren plaats. We hebben nu paus Leo XIV. En volgens Curtis Meris zou de paus het goede werk van zijn voorganger Franciscus voortzetten. De huidige paus werkte 20 jaar in het noorden van Peru. Hij kent de realiteit van de wereld, zo zegt Curtis Meris. En heeft altijd begrip gehad voor de positie van migranten. Minister Hato zegt 6% vakantiegeld in juni. De Curaçaose overheid heeft gisteren bepaald dat het 6% vakantiegeld in juni betaald aan de ambtenaren en de extra 2% volgt zodra een wetswijziging is goedgekeurd door de Staten. Afgelopen maart heeft de regering van Curaçao namelijk op voorstel van minister Charlton Hato van Bestuur, Planning en Publieke Dienst besloten om het vakantiegeld voor ambtenaren te verhogen van 6% naar 8%. Maar die wetswijziging is nog niet aangenomen, daarom alvast nu de beslissing om alvast 6% vakantiegeld uit te keren en later dus die 2%. Hoger beroep tegen agent uitgesteld. Het is een zaak van al bijna 5 jaar geleden, nee meer dan 5 jaar geleden, op 18 januari 2020 zouden 2 agenten een man ernstig hebben mishandeld, die daarbij 5 ribben zou hebben gebroken. De agenten werden veroordeeld, maar gisteren vond het hoger beroep tegen een van de 2 plaats, omdat hij vindt dat hij onterecht veroordeeld is. De mishandeling ligt er niet om. Na een stopverbod zou een man dat hebben genegeerd, een achtervolging volgt en uiteindelijk zou een man met rasterhaar door de 2 agenten flink in elkaar zijn geslagen, keel zijn dichtgeknepen en uiteindelijk dus de 5 gebroken ribben. Maar de zaak kon gisteren niet afgerond worden, omdat er nog onderzoek moet worden gedaan naar de foto die bewijst dat er ook daadwerkelijk sprake is van 5 ribben.
De agenten zitten trouwens sinds de gebeurtenis en sinds de veroordeling op non-actief. Manifestatie over terreinen Vichy en Marchena. Stichting Vichy Marchena heeft gisteren aangekondigd een demonstratie te gaan houden om op die manier hun ongenoegen te uiten over de manier waarop ze worden behandeld door de eigenaren van gronden in verschillende wijken. In het bijzonder gaat het over de behandeling die ze ontvangen van advocaat Adir Ayoubi. De demonstratie zal plaatsvinden op zondag 18 mei en er zullen ook bewoners uit andere wijken zoals Dijn, Kanga en Monteverde de demonstratie steunen. Zo werd gisteren tijdens een persconferentie bekendgemaakt. Volgens de stichting en de bewoners zijn zij bereid om te betalen wat ze verschuldigd zijn, maar wordt door de advocaat niet precies verteld wat ze moeten betalen en voor hoeveel vierkante meter. Ook worden de afspraken die de eigenaar moet nakomen niet nageleefd. Zo zijn veel wegen in de omgeving onverhard en is er onvoldoende straatverlichting. Houd het voor u in de gaten. En ga nu even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want de ondernemers daar krijgen 800.000 Caribische gulden voor de ondersteuning van cruciale hervormingen om het ondernemers- en investeringsklimaat op het eiland te versterken. De subsidie is via de tijdelijke werkorganisatie toegekend en is onderdeel van de hervormingen in het landspakket van Sint Maarten. De bedoeling is om het ondernemersklimaat te verbeteren en zo komt er een nieuw agentschap om zowel lokale als buitenlandse investeringen aan te trekken. Op die manier moet het meer gaan draaien en ook een economie die niet alleen gericht is op toerisme, maar ook op andere zaken. Dan gaan we naar Aruba over de restauratie van Casa Veneranda. Er is een mooie video op de Facebookpagina van de regering geplaatst, waarbij je kunt zien dat het authentieke gebouw meer en meer weer in de oude glorie wordt gebracht. Het was er slecht aan toe en het wordt flink opgeknapt. Het gebeurde al door de vorige regering. Die had het plan opgevat om daar de directie economische zaken te verhuizen. Om op die manier meer leven in Oranjestad te krijgen. Maar op de video die door de huidige minister Geoffrey Wever is geplaatst, hij is onder meer van Financiën en Economie, zien we dat het gebouw er steeds mooier uit gaat zien. En het is ook wel leuk om te zien dat er ongoing work is. En op die manier kunnen we dadelijk dat prachtige gebouw in Oranjestad weer bewonderen. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want we hebben een nieuwe paus. Wereldnieuws is dat natuurlijk, want de hele wereld keek naar de benoeming van de nieuwe paus. Het is Leo XIV en gisteren presenteerde hij zich voor het eerst aan de wereld als nieuwe paus. En daarbij werd speciaal aandacht besteed aan Chiclayano. Dat is het gebied in Noord-Peru, waar hij 20 jaar heeft gewerkt. En die aandacht en ook de verkiezing van de nieuwe paus heeft tot emotionele reacties geleid in Noord-Peru. Kijk naar de volgende video.
Y si me permiten también una palabra, un saludo a todos aquellos, y en modo particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú. Cuando dio las palabras y dijo un saludo a mi diócesis de Chiclayo, Perú, fue emocionante, no hemos dejado de llorar. Él siempre estuvo acompañándonos, ¿no? Viendo por los chiclayanos, por el norte, siempre invocando la paz, el cariño, el amor, la fe. Ha sido un obispo muy querido acá en el norte. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.